Bij mij zitten hier Tony Tingen en Alexandra Kuik. En ik kreeg een mailtje van Tony. We gaan een cd uit, maar daar zit een verhaal bij. Ja, dan word ik nieuwsgierig en dan denk ik, kom maar even del. En dan mag je het zelf even vertellen. Wat voor verhaal zit je bij deze cd? De cd is eigenlijk een jaar geleden al opgenomen. Of tenminste de 5 liedjes die erop staan. En toen hebben we op een gegeven moment toch na een tijdje hebben gezegd van nou, dat moet toch uitgebracht worden. En degene die onze clip heeft gemaakt, die kwam met het idee van nou, bij hem in het dorp was een meisje wat dus gewoon ernstig ziek is. En daar hebben we met elkaar over gehad van dat raakt ons enorm. En vandaar dat we hebben gezegd van we doen dit ook ten bate van de stichting. Ja. Alexandra, een famke is ziek. Volgens mij heet ze Emma. Wat is het verhaal? Ik weet het verhaal net helemaal precies. Het is een zeldzame vorm van kinderkanker. Wij waren bezig met die videoclip en de cameraman die kwam met de suggestie om die clip op te dragen aan die stichting, aan het famke. Want er moet geld inzamelen worden. Want zij kunnen alleen nog behandeld worden in Duitsland en dat werd net vergoed. En het famke strijden hier en ja, ik zelf ben. Dus toen... Brek je hart, hè? Zeker. En toen Onne Bakker, de cameraman, mij dit idee kwam, toen heb ik voortzicht van yes. Want wat voor moois kist nou doen voor de medemens? Dus hebben we die videoclip heel snel hebben we die opgenomen. Want ja, er zit wat haast bij, denk ik. En wij hopen dat de clip, dat de mensen dat zeggen. En er staat ook een Giro-nummer bij, dat ze een donatie doen. Heb je enig idee hoeveel geld er nodig is en op welke termijn? Want ja, de ziekte is natuurlijk progressief, om het zo maar eens uit te drukken. Je gaat net altijd de tijd. Nee. Nou ja, ik heb begrepen dat er een bedrag van 2 ton opgehoest moet worden. Wow. Maar goed, wij zijn natuurlijk niet de enige die voor de Stichting Emma dingen doet. Er worden ook allerlei rommelmarkten en dat soort dingen worden er georganiseerd. Maar goed, als wij daar een klein steentje aan bij kunnen dragen, dat zou fantastisch zijn. Dus, Het is natuurlijk een beetje symbolisch. Je muziek inzetten voor het goede doel, voor het gevoel. Nou ja, en Ben van Trij die ziek is, ja, wat ik al zei, dat breekt iedereen zijn hart natuurlijk. Goed, we gaan een plaat aan ze even draaien. Hoe is hij te verkrijgen? Hoe kunnen mensen hun helpen? Jim Sizzle even bij de clips in een Giro-nummer. Maar ik neem gewoon de opbrengst, gaat ik naar dit doel, hè? Ja. Dat is wel de bedoeling. Dus als de cd verkocht wordt, gaat het helemaal daarheen? Ja, het meeste gaat sowieso daarheen. Ik bedoel, als het op een gegeven moment uit de hand loopt, moet ik het even opnieuw bezien. Dat is koffiedik kijken natuurlijk, maar daar gaan we niet vanuit. Maar ik bedoel, als zouden er, ik noem maar wat 20 verkocht worden, dan ben ik eigenlijk al aardig tevreden. Dus ik bedoel, 20.000. Ik geef voor de 200.000 kunnen we schillen. Goed, een EP'tje neem ik het maar even in 4 nummers op. Het eerste nummer is Vol Slijne Day en daar draait het nummer ik op. Een beetje om het hele verhaal. Lou Reed natuurlijk in Perfect Day. Wat een prachtig nummer trouwens. Hè? Ja, schitterend. Ja, tuurlijk. Er is maar één Lou Reed. Maar ja, goed, wij dachten dat op zijn eigen manier. En Vol Slijne Day, de wie ik iemand die zei ze mij past dat nummer eigenlijk wel bij het thema van de stichting, dat een famke die ziek is. En ik zei ja, ik denk het wel. Waarom? Omdat een Vol Slijne Day, een Perfect Day, mijn meidje, mijn koor, is het mooiste wat er is en het kostbaarste wat er is. Dus daar kan niks in op. En daar gaat het nummer over. Gewoon heel simpel, een windje in het green, op een terrasje, een filmpje. Dat is het leven. En dat moeten we koesteren. En dat spreekt ook uit het nummer. En ik denk dat het daarom ook heel goed past bij de stichting Hart voor Emma. Ja. Nog even oer die stichting. Hoe kunnen mensen dat nou vinden? Stel je voor, zit nog voor de radio of televisie. Mensen jaren dit. Is er nou KDC? Ik moet ook misschien wel hebben, maar dat is wat dreig. Weet ik vol. Ik wil gewoon Jildjaan. Ieder een site, ieder een Facebookpagina, weet ik vol. Er is een website. Op Facebook is er een website. Hoe kunnen mensen dat vinden? www.hartvooremma.nl. Dat mat te dwaalwijzen. Wil je helpen, wol of net, met deze muziek? Het is een prachtige cd, hè? Dus ik kan je zeker horen hier. Dan kun je dus naar die site gaan en oors even op Facebook. En oors maak je erg op Facebook en Tony Tingen, we zie je of mij. We sturen ze alle keer terug. Ik wens je met de muziek, maar ik met dit doel een heel soort succes. Zullen we de plaat even draaien? Ja, geweldig. Hartstikke mooi. Nou, dan stap ik even op en dan ga ik even naar uw DJ aan. We hebben natuurlijk een prachtige boot. En we hebben Jorrit. En Jorrit draait bij u altijd de platen. Nou, Jorrit, ik ga een mooie cd voor je. Zoest u die even voor u draaien willen? Je zit een DVD in, die maar we net hebben.
En ik zie dat de cd er net bij in zit. Jongens, hij maakt een cd. Oh, daar heeft hem er al in. Ja, wist. Ik heb hem al inpakt. Ik heb de CD er al in. Nou. Klaar. Wat mij betreft draaien. Oké, komt-ie. Volslijne Dij. Alexandra Kuik en Tony Tingen. Samaren volslijne dij. Reed windje in het grien. En haast als het schiemerig wordt. Op mijn huis. Samaren volslijne dij. Wat struinen in een stad. Filmen terraske. En dan naar huis. Het is aan volslijne dij. Ik ben blij dat je bij mij bent. Het is aan mooie dij. Do maak es mij zo sterk. Ja, do maak es mij zo sterk. Samen een mooie dag. Neer door mijn kop. Helemaal leeg. En liet mij maar gaan. Samen een volslijne dag. Troch daar zocht ik in mijn eigen cels. Ik dacht dat ik een horen weer. Maar Neerke is uit. Het is aan volslijne dij. Ik ben blij dat je bij mij bent. Het is aan mooie dij. Do maak es mij zo sterk. Ja, do maak es mij zo sterk. Do kriegst weer om, krijgt was du juist. Do kriegst weer om, krijgt was du juist. Do kriegst weer om, krijgt was du juist. Do kriegst weer om, krijgt was du